Goedenavond, zondag 26 maart. Dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. De dode vrouw die dinsdag werd gevonden in Koewacht is een 64-jarige vrouw uit Oostende in België. Dat meldt de politie. Er is ook een verdachte opgepakt. Een man met geboortejaar 1990. Hij is dus 32 of 33 jaar oud. De man is gistermiddag aangehouden ergens in het buitenland, maar waar precies dat is niet bekend. De Belgische krant Het Laatste Nieuws schrijft dat de vermoorde vrouw en de aangehouden verdachte elkaar kennen. Ze zijn kennissen van elkaar. Maar wat hun connectie precies is, dat is onduidelijk. Het lichaam van de vrouw werd dinsdag gevonden door een buschauffeur die toevallig stopte op de Emma-baan in Koewacht. Al snel was duidelijk dat ze door een misdrijf om het leven was gekomen en de politie startte een groot onderzoek. Dat onderzoek wordt nu voortgezet samen met de Belgische politie. In augustus vorig jaar zat ik precies op dit punt. Uitstekende glasvezelkabels. De een vindt het een kleurrijke toevoeging aan het straatbeeld, de ander vindt het het nieuwe onkruid. Op deze spriet na zijn ze hier verdwenen, maar verderop in de straat steken de glasvezelkabels nog gewoon de grond uit. Terwijl ze eigenlijk na 6 maanden weg zouden moeten zijn. Ik heb er heel dikwijls van plan geweest om er de schaar in te zetten, maar dat mag eigenlijk niet. Maar dan maak ik spullen van een ander kapot en dat wil ik eigenlijk ook niet. Dus ja, het is gewoon een ergernis. Er is denk ik dan nog steeds geen verbinding in het appartement. Nee, we krijgen wel allerlei berichten van beide hoe we dat vinden. Nou ja, we kunnen er nog niks van vinden, want het ligt nog buiten. Opruimen met die rommel. Op zijn Zeeuws gezegd. 6 maanden is de streeftijd, maar dat kan soms langer duren, laat KPN weten. Dat kan bijvoorbeeld komen door de complexiteit van het project, de omvang ervan, de hoeveelheid kabels of de aannemer die geen tijd heeft. Delta laat weten dat het bij hoogbouwcomplexen soms nog langer kan duren, omdat de VVE of de woningcorporatie eerst schriftelijk toestemming moet geven voordat er gestart kan worden met de bouwwerkzaamheden. En dat duurt soms maanden. In één klap $20.000 rijker is deze 19-jarige student uit Terneuzen. Hij won een wedstrijd van ruimtevaartorganisatie NASA met deze 3D-animatie. Nou, ik vind het fantastisch. Ik kan het nog steeds niet geloven eigenlijk. Mico is ongeveer 3 weken bezig geweest met de animatie en daar zaten soms lange dagen tussen. Zelfs als het 20 uur duurde om een video te maken, ja, ik vond het gewoon leuk. De NASA is natuurlijk heel blij met het ontwerp, maar levert het Mico verder nog wat op? Ik heb geen baan aangeboden, maar als ze het vragen, ja, dan accepteer ik het wel. Maar zijn passie ligt eigenlijk ergens anders. Mijn droom is game development. Ik ben nu al voor 6 jaar bezig met game development. Ik maak al mijn games en ik zet ze op het internet om mensen te laten spelen. Hij hoopt dus ooit zijn geld te kunnen verdienen met het maken van games. Tot die tijd laat hij de $20.000 van de NASA lekker op zijn spaarrekening staan. Afgelopen nacht is de zomertijd ingegaan. De klok is 1 uur vooruitgezet. De zomertijd heeft niet alleen invloed op de mens, maar ook op dieren. Het aantal ongevallen met wild kan in de komende dagen stijgen. Ze hebben een biologische klok en ze zijn gewoon gewend aan het normale tijdstip. Maar nu is het opeens 1 uur eerder druk op de weg. En dat is even voor de automobilisten even oppassen. Want ze kunnen nu dus oversteken op het moment dat je ze normaal niet ziet. Vandaar het advies aan de automobilisten: matig uw snelheid, let goed op. Want wild kan zomaar oversteken en een ongeluk zit in een klein hoekje. 2000 zakjes met paaseieren vult Frank Lepelaars uit Vlissingen. Hij is er met hulp van vrienden 3 maanden zoet mee. De zakjes zijn voor ouderen in verpleeghuizen. Je doet het voor glimlach op het gezicht van die oudjes. Er zitten die nooit geen bezoek krijgen. Heel klein iets en je doet er hun gigantisch veel plezier mee. Lepelaars begon er 3 jaar geleden mee, nadat hij tijdens de coronatijd langs een verpleeghuis wandelde en de opgesloten ouderen achter het raam zag. Er zaten dan een paar van die oude vrouwtjes te kijken en toen heb ik gedacht, daar moet ik iets aan doen. Het deed me wel zoveel en waar het vandaan kwam weet ik niet. Want ik ben altijd vrij ruige zeeman geweest en overal scheid aan gehad. Ja, hier werd ik door geraakt.
De paaseitjes krijgt hij gedoneerd van bedrijven en particulieren uit Zeeland en daarbuiten. Het verste weg is Groningen. Daar heb ik gisteren nog een verzoek uit Friesland gekregen. De oudjes in Zeeland, ja. Het begon met een paar zakjes voor 1 verpleeghuis. Inmiddels verwerkt hij 200 kilo paaseitjes en gaat hij bij alle verpleeghuizen in Vlissingen en omtrek langs. Wat vind je ervan dat het zo goed loopt? Had ik eigenlijk niet verwacht. Nee. De bedoeling is volgend jaar heel Walcheren. En er is vandaag natuurlijk ook weer een nieuwe Omroep Zeeland Sport. Zometeen in Omroep Zeeland Sport een verslag van de wielerwedstrijd om de Wim Hendricks trofee in en rond Koewacht. Over de kasseistroken in Zeeuws-Vlaanderen. 2 voetbalwedstrijden komen voorbij in de 4e divisie. De derby tussen Goes en Kloetingen. En in de eerste klasse C Terneuzense Boys tegen Xerxes DZB uit Rotterdam. En er is basketbal BC Vlissingen tegen de Black Eagles. Tot zo. We zaten vandaag aan de natte kant van het land door die grote regenzone van Engeland over heel Zuid-Nederland naar Duitsland. Pas in de loop van de middag zakte die een beetje weg naar het zuiden en op veel plaatsen viel tussen de 5 en 10 mm aan neerslag. Vanavond komen er uit het noorden weer wat meer opklaringen en het wordt vannacht vrij helder, maar vanaf zee is er ook kans op een enkele bui. Bij minimumtemperaturen van 3 à 4 graden en een matige tot vrij krachtige noordwestenwind vannacht. Morgen is er ook een noordwestenwind met windkracht 3 tot 5. Er zijn veel en ook mooie opklaringen en verspreid vallen een paar buien met kans op een beetje hagel. Maximumtemperatuur 7 à 8 graden. Dinsdag hebben we een koude nacht met kans op vorst aan de grond. Overdag is er eerst zon, maar later is het bewolkt en tot de avond is het droog. Na dinsdag zal een zuidwestenwind weer toenemen naar windkracht 4 tot 5. Het wordt vrij zacht met middagtemperaturen rond 13 graden, maar ook af en toe wat regen en minder zon dan morgen en dinsdag. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een fijne avond.